Bats. Waarom tonen wij karate in bedrijf? Want het gaat over business, maar er is heel veel gelijkenis tussen sport en business. Dus dat is een eerste les. Kledij van karate is hetzelfde als de middelen die je nodig hebt voor je zaak te starten. Als je zaken doet, is het ook heel belangrijk van respect te hebben voor je omgeving, voor je klanten, voor je medewerkers, voor je concurrenten. Als je een bedrijf start, moet je heel stevig staan. Dat je heel snel kunt reageren om een tegenaanval te geven. Als je concurrentie is. Voilà. Nifty est important pour nous. Important parce que c'est une cause dans laquelle nous croyons beaucoup. La cause du développement humain en général et particulièrement de groupes de jeunes qui n'ont peut-être pas suffisamment de chance de trouver des opportunités pour se développer. Onze leerlingen komen vooral uit de beroepsscholen. Het zijn ook leerlingen die eigenlijk vroeger veel buiten gegooid werden op de scholen, die brosten. Die dachten dat ze niks konden. Het zijn geen gemakkelijke jongeren. Het zijn jongeren die al wel wat kloppen gekregen hebben en die zich heel stoer afschermen bij manier van spreken. Het is ook een veel lossere sfeer dan gewoon in de klas zitten. Dat was die mensen die namen nu dat je waard. Dat is een leerling, Andrew Vermeulen. Een typische deeltijdse leerling. Draait totaal niet mee in een dagonderwijs omwille van de structuren. Het is veel te strikt. Waarom? Ik ben iemand, ik ga graag in discussie. Wat ging erachter was, die mensen die gingen zelf mee in discussie en dat was plezant eraan. Het belangrijkste dat wij bij Nifty proberen te doen is stimuleren. Stimuleren om je eigen leven in handen te nemen. Ik volg de Nifty-cursus in het DLT Centrum Onderwijs in Kortrijk. Ik denk dat het voornaamste doel van de cursus geweest is een project, de haalbaarheid van een project leren inschatten, zin voor ondernemerschap aanwakkeren en ik denk dat dat met verve gelukt is. Ten eerste, zijn volwassen geworden. Dat voel je echt heel goed aan in die groep. Ze zijn over het algemeen ook veel rustiger en milder geworden. En ze begrijpen verdraaid echt hoe een businessplan in elkaar zit. Nifty heeft een programma opgezet dat Match heet. En dat eigenlijk de jongeren die de programma's volgen ook in contact brengt met het bedrijf door middel van bezoeken, van stages. En eventueel daarna ook eventueel werkgelegenheid bieden aan de trainees van de NFT. Ce qui m'a très fort encouragé, c'est que la plupart des dirigeants d'entreprise à qui j'en ai parlé ont répondu positivement. Et d'ailleurs, depuis un an ou deux, la liste des sponsors, je précise, je ne suis pas du tout le seul à avoir fait, mais la liste des sponsors a augmenté et aujourd'hui, Nifty a les budgets de ses ambitions.